Er is nu een WK-plaat uit, maar volgens mij moet de volgende plaat over tijd gaan. Ja, wij hebben, hoe weet je dat? Onze nieuwe single wordt Het is tijd voor Oranje. Het is tijd voor Oranje. Tijd voor Oranje. Laat hij erop? Nou, top. Dan had je het op zijn minst een oranje klokje verwacht. Ja, die hebben we ook. Die hebben we ook. We hebben wit, we hebben groen, blauw. We hebben alle kleuren van de regenboog. Kijk, oranje jasje met een oranje klokje, dat staat natuurlijk niet. Hè? Dus dat is altijd een andere kleur oranje. Dus als we een wit jasje of een wit shirt aan hebben, de oranje. En als we een oranje jasje aan hebben, doen een witte horloge aan. We proberen iedere keer mee te doen. Hè? En, een jaar of zes geleden waren er een stuk of 10 singles volgens mij rondom het EK of WK. Maar nu zijn er 210. Dus ja, dus de spoeling wordt heel erg dun en... Tenminste, heel breed. Iedereen wil een cd maken, dus ja, probeer iedere keer ons best te doen. Maar zoveel nummers betekent ook dat jullie, naast dat jullie voor jullie zelf wat schrijven, ook voor anderen wat meer kunnen schrijven. Ja, dat is wel zo, maar we schrijven sowieso niet voor mensen die in hetzelfde circuit al zitten als wij. Dat doen we niet. Dus wel een beetje voor het levenslied en zo, voor Marianne Weber. En nu hebben we laatst weer een liedje geschreven voor Tamara Tol. Komt binnenkort uit. Maar we gaan niet een liedje schrijven voor concurrentie, zeg maar. Dat doen we niet. Even eerlijk, wat is het gevoel met Oranje in het voetbal? Ja, de eerste wedstrijd is belangrijk, denk ik. Als daar goed resultaat wordt gehaald, dan... Ja, ik weet het niet. Het is heel moeilijk. Als ik nou zeg dat ze kampioen worden, en dat worden we straks niet. En als we negatief zijn, zeggen ze, ja, ik moet een beetje positief zijn. Dus, Is dat typisch Hollands? Dat is typisch Hollands. Als ze nou de eerste wedstrijd winnen, dan ploft heel Nederland. Ja. Als ze de eerste wedstrijd verliezen, dan is het allemaal, ja, zie je het nou wel, zie je het nou wel. Dus, ik denk wel dat we gaan winnen. Gaat goed komen. Vroeger zeiden ze altijd, meedoen is belangrijker als winnen. Maar dat is op dat niveau niet natuurlijk. Dan willen we gewoon winnen.